Entrevista, política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Hallo, buon tardi, unitur. Felice tardi. Nós está a de um programa especial. Caminha conosco bij papi over de seguridade social e também psicológico na boca de trabalho. Bom menina, unitur, que está para seguir o programa aqui. Me que introduzir minha sora e vamos apresentadora, co-apresentadora do programa aqui, que está Arthur Nivelak, conhecido para tour caba pelo que trata su trabalho de arbo aqui na Corsão, disse por conta um tiki mais over deze aqui. E também a senhora Karen Bosman, ook bekend op Curaçao voor haar werk op dit gebied. En ook auteur van het Report app, een heel belangrijk app die helpt bij sociaal veiligheid en ook psychologische veiligheid. Dus welkom Karen, welkom Arthur. Dank na unitur que vai seguir o programa, dank na entrevista que via nossa plataforma para nós por fazer programa assim é importante aqui, programa toch com tema que está ressaltar que está biba bouw de nossa comunidade e que toch hoop gente nota pape over de check que tiki taboe agenda. Dus ik geef de vloer aan Arthur en Karen om zichzelf te introduceren. En ook een beetje te vertellen wat er verwacht kan worden van het programma van vandaag. Wie begint? Arthur, Karen? Nou, Karen, je mag beginnen. Dankjewel, Arthur. Dankjewel, Anna-Maria, voor de introductie en de gelegenheid die je ons geeft om wat meer te vertellen over het onderzoeksrapport en het werk wat Optima en Report App doen op het gebied van sociale veiligheid. Ik ben Karin Bosman en behalve de founder van Report App ook schrijver. Stop het zwijgen heb ik geschreven en mijn volgende boek, De Proactieve Vertrouwenspersoon, komt ook binnenkort. Ik maak me al 10 jaar, zet ik mij in voor het creëren van een veilig en positief werkklimaat in Curaçao, Aruba en in Nederland. En af en toe mag ik spreken buiten de grenzen, dus ook in Amerika, Pakistan, Canada. En dat vind ik een heel mooi werk om te doen. En een aantal jaren geleden ben ik met Arthur Nivelak in contact gekomen. En wij, ik kan wel zeggen dat wij dezelfde missie delen. En met dezelfde passie ons hard maken voor een veilig en positief werkklimaat. En daarom hebben wij besloten onze krachten te bundelen. En vandaag ook iets meer te vertellen, inzicht te geven in het onderzoek wat we hebben gedaan. Geweldig, dankjewel Karen. Arthur. Oké, moet ik mij introduceren? Papiermelst of in het Nederlands, Anna? Je mag kiezen, we doen het tweetalig, dus je mag kiezen of je het in het Nederlands doet of in het papiaments. We passen jullie naar papiamento, we passen jullie naar Hollands. Is een goed dat je je comfortabel kunnen. Maar dat jullie in dingen ouwe. Nou ja, oké. Ik voel me comfortabel in beide talen, maar ik denk dat mijn introductie toch belangrijk is in mijn eigen taal. Oké, no problem. Zodat Montardi, Mita, Arthur Nivelak, inderdaad, meneer Anna-Maria Abisa, toch conoci, elkaar in dankie. Dat wij dus weer samen dus, dit kunnen delen. Ik kon nog maar sali voor die social work. En Thomas specializa como social worker de trabalho. En toen Jainanama bij Universidade de Amsterdam, me a specializa como specialista laboral. En toen automaticamente, ora bota papel de trabalho, sociale veiligheid, tá pre. Sociale veiligheid sempre, dat kan je bouwen die arbo. Ja, dus het is toch een bepaalde zorgplicht die een werkgever om de werknemer zo veilig en gezond te houden. E ponto ko amigo Karen ta tin passion pe en ko amigo Karen te brengen pe dat die ora en sociale veiligheid notei binnen die werkplekken dan. Yes? En toen met name riba e terreno die seksuele intimidatie, pesten, agressie, etc. Ja? En toen is hij ons bij papi over die chatame
zijn ons onderzoeken bij, over die chip. Aan mijn mensen wat bezig voor sociale veiligheid. Op die aanjagen kan was met een beste aanjagen in het veld. En dan word ik met die sigoer een paar aanjagen hoe de aan elkaar te bezig voor sociale veiligheid. Na Corsau e outro Island. En to importante taku nos onderzoeken dan nos tahasi pa nos portuts. Ja, hoe una nostra para, hoe ver zijn we. En to het is niet te gradiceren tussen Corsau nos associatie op je onderzoek. Ja, dan is het een tikje pover met onderzoek. Maar nu met Karen, nou, we zijn dus nu echt met een paar onderzoeken dus achter de rug. En to, wat meer crescimento die problematico. Maar dit keer, ja, ging om andere verschuivingen. Dat vind ik juist interessant, maar dat merk ik dus ook op de werkvloer. Ja, er is heel veel bij Dus voor Ami, honor, Anna, het programma. En toen samen met mijn collega Karin Bosman. We doen het graag. Nou, geweldig. Het thema, zoals we net zeiden, sociale en psychologische veiligheid is zo belangrijk voor ons hier op Curaçao. En ontzettend bedankt. En een grote dank aan jullie beiden voor het werk dat jullie aan het verrichten zijn. En ook voor de cijfers die we krijgen vanuit de onderzoeken die al gedaan zijn. Echt sumamente agradecido por el trabajo que vos está haciendo. Tremendo trabajo que vos está haciendo para nos henden. Pero un trabajo, maar ook werk dat heel te weinig, naar mijn mening, bekend is onder de bevolking. Mensen maken het wel mee. Mensen ervaren het op de werkvloer, maar ze kunnen het geen naam geven. En daarom is het belangrijk dat mensen in woorden kunnen uitdrukken wat is nou sociale veiligheid en wat is psychologische veiligheid op de werkvloer. Kunnen jullie aan mij en ook aan de mensen die dit nu volgen uitleggen wat het concept sociale veiligheid en psychologische veiligheid is? Ik denk voordat Karen het gaat uitleggen, denk ik dat het goed is dat ik iets zeg voordat Karen begint. Jij gaf aan daarnet, men weet niet precies wat het is hier op Curaçao, dus men praat weinig over. Ik zou zeggen, men weet precies wat het is, maar men is bang om over te praten. Ja. En men is bang voor de gevolgen, ja, als men over praat. Dus men weet precies, ja, dat sociale veiligheid, ja, wat is het en wat zijn de gevolgen. Maar omdat men bang is om een baan te verliezen, omdat men bang is om conflicten te creëren op de werkvloer, dan denkt men van, hé, dan hou ik liever mijn mond. Ja? En heel vaak denken mensen van, ik ga over plaatsing vragen. Ja. Of ze melden zich ziek, hè, Arthur? Ja, nou, laten we daar niet over hebben. De ziekmelding is vrij hoog. Want ik bedoel, als ik overplaatsing krijg, ja, dan denkt men van, oké, dan ben ik dus klaar met dit. Maar men vergeet dat je het gewoon meeneemt. Ja, maar misschien verplaats je jezelf dus naar een andere afdeling en dan laat je de dader achter. Maar de psychologische impact en de gevolgen, ja, psychosomatisch, blijven. Dat neem je wel mee naar een andere afdeling. Maar Karen, the floor is yours. Nou, er zijn heel veel boeken geschreven over wat is sociale veiligheid, wat is psychologische veiligheid. Het is eigenlijk, de een kan niet zonder de ander. Hè? Dus als je alleen je focust op sociale veiligheid, creëer je feitelijk schijnveiligheid. Want sociale veiligheid, dat gaat alles over wat je in de organisatie kan inrichten om ongewenst gedrag te voorkomen en als het er is, aan te pakken. Dus het gaat over proactief handelen, het voorkomen, of het reactief handelen. Wat doen we als we in de gaten hebben dat het klimaat onveilig is? Psychologische veiligheid, dat gaat heel erg over jouw veiligheid. Over dat je kunt zijn wie je bent. Dat je in een vergadering mee kan doen. Opmerkingen kan maken, je zorgen kan uitspreken. Dus gewoon jezelf zijn in de werkomgeving. Je veilig voelen om jezelf te zijn. En dat zijn eigenlijk twee verschillende dingen. En ze zijn nooit los van elkaar. Ze hebben altijd met elkaar te maken. Maar het zijn wel twee verschillende dingen.
En iedereen heeft het altijd over sociale veiligheid. En dat is heel belangrijk. Hè. We moeten al die procedures, protocollen, die duidelijkheid, die informatie, moeten we allemaal in beeld hebben in de organisatie. Maar we mogen niet vergeten dat we ook heel goed moeten kijken hoe veilig mensen zich in hun team voelen. Met de mensen met wie ze werken. En dat mag niet vergeten worden. Dat hoort echt bij elkaar. Dus wij praten altijd heel graag over sociaal en psychologisch welzijn. Oké, maar dan... Ga je verder, Arthur? Nou, maar dan kan ik gelijk dus aansluiten van Karin inderdaad. Wij hebben het hier wij twee dus over sociale veiligheid en sociale psychologische veiligheid. Maar juist dus deze twee aspecten worden dus hier op Curaçao weinig belicht. Ja. De sociale veiligheid, de inrichting is er bijna niet. Er zijn geen protocollen, geen beleid. Men praat er niet over. En jezelf zijn, ja, dat is een vrij groot probleem. Ja. Men bepaalt hiervan wie je eigenlijk mag zijn. Ja? Maar daar zeg je wel iets heel groots, Arthur. Dat men bepaalt wie je mag zijn op de werkvloer. Kijk, wij noemen het bijvoorbeeld op mijn jargon als arbeidsspecialist regelmogelijkheden. Wil je iemand gezond houden? Wil je iemand gemotiveerd houden? Wil je iemand productief houden? Dan mag ik mezelf zijn. Dan mag ik mijn eigen talenten gebruiken. Dan hoef ik jou niet te modelleren. Maar hier op Curaçao, het feit dat je dus ondergeschikt bent binnen een werkplek en ik heb een baas of ik heb een supervisor. Ik moet mij conformeren met wat de baas of de supervisor van mij verwacht en wil. Doe ik dat niet, is het /conflict. Dus eigenlijk, men mag nooit zichzelf zijn. Vandaar dat eigenlijk heel veel mensen klachten krijgen. Omdat je eigenlijk dingen moet doen waar je hart eigenlijk, waar je passie eigenlijk niet achter staat. En dat is een vrij groot probleem. Hier op Curaçao wordt er 1 keer gemeten dat mensen dus eigenlijk moeten modelleren van wat eigenlijk een ander van je verwacht op 85%. Er zijn weinig mensen die echt dus binnen de werkplek zichzelf mag zijn. En daarom heel vaak stappen mensen uit. Omdat mensen het niet meer kunnen accepteren. En wat is de grootste reden waarom mensen zichzelf niet kunnen zijn? Omdat je aan een baas, het gedrag van je baas moet modelleren, dat je sociaal acceptabel gedrag moet vertonen op de werkvloer, dat jouw eigen gedrag of je eigen zijn te anders is dan wat er van een werknemer wordt verwacht. Wat is de grootste reden volgens jullie dat mensen zichzelf niet durven te zijn, maar ook bijna dat het verboden is om jezelf te zijn? Nou ja, het is niet verboden. Nee, het is niet. Maar kijk, wat Arthur heel duidelijk aangeeft, is eigenlijk dat er gebrek aan informatie wordt gedeeld met medewerkers over deze thema's. En je ziet er is heel veel onduidelijkheid over wat wel of wat niet kan. Ja. En omdat er zoveel onduidelijkheid is, modelleren mensen zich in een bepaalde hokje. Ja. En dan durf je bijna niks meer te doen, omdat je niet weet waar je precies op. Ja. En ook de sociale omgeving, hè? Want we hebben natuurlijk al eerder aangegeven dat in een werkomgeving besteedt een werknemer gemiddeld 24% van zijn tijd aan roddelen. En daar zijn mensen ook huiverig voor. Hè? Dus wat wordt er over me gezegd als ik dan misschien me uit of mezelf ben of niet meeloop in de pas van het team. Hè? Dus omdat ik anders ben, anders denk, andere kleur haar heb, iets anders nastreef dan de mensen om me heen. Dat geeft heel veel angst. Maar uit het onderzoek is ook gebleken dat vooral gebrek aan kennis, informatie op dit thema de reden is waarom mensen niet bewegen. Dus ook niet hun mond open durven doen als ze te maken krijgen met grensoverschrijdend gedrag. En dat eigenlijk is dat iets, hè, Arthur, wat we steeds terugkerend zien, is dat elke keer geven die medewerkers weer aan, we willen beter geïnformeerd worden. We willen meer herkenbare voorbeelden
van de werkomgeving waarin we werken. Dus niet de voorbeelden die in de rest van de wereld gelden. Nee, die specifiek voor Curaçao gelden. Die specifiek voor de sector gelden waarin ik werk. Nou. Weet je, als ik het mag aanvullen, het is ook een cultureel probleem. Omdat wij dan jaren gewend zijn om te gaan met elkaar op een bepaald manier. Yes? En je moet je gewoon aanpassen. Ja, je komt binnen, wij gaan zo met elkaar om, dan moet je je gewoon aanpassen. Het moment dat we gaan praten, en dat merk ik dus als ik bezig ben met informatiesessies binnen bedrijven over sociale veiligheid. En dan geef je bepaalde voorbeelden aan van bijvoorbeeld van hey, luister, probeer voorzichtig te zijn hoe je mensen aanraakt, hoe je mensen intimideert, uitnodigt, bepaalde aanspreken, WhatsApp-plaatjes naar elkaar te sturen, want het kan een probleem worden. Nou ja, de eerste reactie is van, nou, dan moet ik van mijn mond houden, dan wordt mijn mond gesnoerd, ja, dan hoef ik ook niet meer te kijken, dan hoef ik, nou, echt zo negatief. Ja? Want wij zijn gewend om, het ziet er goed uit, het ligt goed, en ik bedoel, dit is van mij, en je weet niet wat je mist, en nou, zo spreken we elkaar aan. Ja? Dat heb ik heel vaak gehoord als we het over dit thema, als we het over dit onderwerp hebben, is het, waarom doen jullie zo moeilijk? Como se vocês assim difícil? We zijn het toch gewend, het is onze cultuur om met elkaar zo om te gaan. Dus waarom zo moeilijk doen? Maar het zijn wel altijd de mensen die dit zeggen. Het zijn de mensen die het niet anders willen. En de mensen die er last van hebben, die durven eigenlijk niks te zeggen. En hoe harder deze mensen schreeuwen, hoe moeilijker het wordt voor de mensen die er wel last van hebben om hun mond open te doen. Feitelijk worden ze gesilenced. En het podium geven aan deze schreeuwers, hè, we kunnen niks meer zeggen, het moet toch kunnen, onderdeel van de cultuur, die moeten niet het podium krijgen. Die moeten eigenlijk leren luisteren naar waarom het voor die andere groep niet fijn is. Waarom het voor die andere groep onveilig is. Want alleen door dat gesprek te hebben, ontstaat er wel begrip. Want je hebt begrip nodig om te kunnen veranderen. Als een leidinggevende, als een supervisor, juist bijvoorbeeld, vindt dat ik bedoel, binnen mijn tent, binnen mijn cultuur, mijn organisatiecultuur, vind ik het, waar is Anne? Ja, we zijn kwijt. We zijn onze moderator kwijt. Ik denk dat ze wel weer terugkomt. Ja hoor, ik ben er wel. Nee, de moderator, ja. Weet je, dus als de leidinggevende, als de directie, als de supervisor bijvoorbeeld vindt van luister, binnen mijn tent komt er geen verandering. Binnen mijn tent komt geen beleid. Wij blijven gewoon omgaan met elkaar op een normale manier, want ze vinden het abnormaal om bijvoorbeeld bepaalde dingen niet meer te mogen zeggen, niet meer aanraken, geen bepaalde plaatjes gebruiken, geen vreselijke pen gebruiken, noem maar op. Dat soort dingen. En dan zeggen ze van luister Arthur, je komt ons cultuur niet veranderen. Want het is nu op dit moment zo gezellig onder elkaar. Ja, en ik wil mijn mensen niet monddood maken. Ik zeg heel eerlijk, ik ga door, Karen gaat zeker door, wij gaan door. Maar dit is wel een challenge. Het is niet makkelijk. Het is een challenge. Het is een challenge. Op Curaçao is het heel moeilijk om bepaalde dingen te breken. Om bepaalde gedragingen. Hoe wij dus met elkaar omgaan. En het wordt ook versterkt soms. En dat maakt het ook moeilijker. En Arthur, want ik heb met een aantal bedrijven gesproken naar aanleiding van ons onderzoek. Hè, om in gesprek te komen, om te praten over hoe is het bij jullie geregeld. En de antwoorden die ik kreeg was onder andere, wij hebben een medewerker tevredenheidsonderzoek gedaan. En 90% van onze mensen vinden dat we het heel erg goed doen. We scoren ruime 8. Dus er is geen reden voor, om met ons te praten over sociale veiligheid. En dan gaat het ook mis, hè? Want hier is ook gebrek aan kennis. Want de organisatie moet zich realiseren dat hoe medewerkers een medewerkertevredenheidsonderzoek invullen. Die zijn ook bang dat ze niet anoniem zijn.
zijn niet overtuigd dat als ze aangeven wat ze anders zouden willen, dat de organisatie er iets mee doet. Ze zijn bang dat ze ervoor gestraft worden als ze eerlijk vertellen wat ze doen. Dus ook zo'n medewerkertevredenheidsonderzoek het is maar een momentopname. Als je die houdt nadat je iedereen salaris hebt betaald, een bonus hebt gegeven, is ook niet echt een eerlijk meetpunt. Dus ook het verschuilen achter al dat soort one-shots is gevaarlijk voor de werknemers. Ik heb dit jaar 10 MTO's gedaan bij grote bedrijven. Ja. Binnen alle 10 bedrijven kwam sociale veiligheid dus naar voren. Met name pesten en seksuele intimidatie. Directie eist ons altijd om dat stukje uit te halen voor presentatie van het resultaat. Ja, ik zag net een comment over dat ongewenst gedrag en grensoverschrijdend gedrag geen onderdeel uitmaken van geen enkele cultuur. Dat noemen we intimidatie en mensenbangmakerij. Het is natuurlijk, wij zeggen natuurlijk niet dat het een onderdeel is van een cultuur. Binnen de cultuur gedragen de mensen zich zo. Maar we zeggen niet dat het onderdeel is van de cultuur. Nee, ik denk absoluut niet. Nee, maar dat wil ik even rechtzetten, omdat ik die voorbij zie komen. Dus. Ja, oké. Nee, maar dus, heb je me begrepen? Dus 10 bedrijven vragen mij dan om het uit te halen. Ja. Dat stukje. Want dat mag niet, ik mag niet het onderzoek presenteren, dus die MTO-onderzoek presenteren met dat stukje. Omdat je mensen alert gaat maken op dingen. Om pas soms wordt bij trece informatie voor die zeker bij lanta un sentimento zeker onder de bedrijf dat staat aan met 10 daders, 10 slachtoffers binnen deze tijd. En dat willen ze dus niet. Ze willen alleen maar weten van, weet je, hoe goed doen we dat en hoe goed gaat het en hoe tevreden zijn onze werknemers. Maar de negatieve of minder leuke dingen willen ze dus eigenlijk niet gepresenteerd krijgen. En dat vind ik altijd zo jammer, dat ik dacht van nee, dan doe ik het niet, punt. Want ik bedoel, ik ga niks uithalen. Terwijl je zo je eigen bedrijf nog verder kunt versterken. Als je juist die punten aanpakt, dan versterk je juist het cultuur binnen het bedrijf. Ja. Karen heeft haar 4e onderzoek gedaan inmiddels over dit thema. En we willen graag ook de resultaten hier vandaag laten zien. Dat kan. Mieke invita, ik wil wel iedereen uitnodigen die meekijkt. Dan kijk mee. Jullie kunnen ook vragen stellen. Dus schrijf je vragen in het chatgedeelte van Facebook. En dan kunnen zowel Karen als Arthur daar antwoord op geven. We gaan nu beginnen met het gedeelte dan van de cijfers. Resultaat van het onderzoek. Karen, ik ga de presentatie even naar voren brengen. En dan kan je de resultaten doorgeven. En daarna gaan we verder met bespreken van dit thema. Ja. Nou, het onderzoek is door Optima, dus door Arthur en ReportApp gedaan. En het is inderdaad ons 4e onderzoek. En we hebben een aantal belangrijke bevindingen die we even willen highlighten. Het mooie is om te zeggen dat we 473 respondenten hebben gehad voor dit onderzoek. Dat betekent feitelijk dat het onderzoek representatief is. En de dingen die echt naar voren komen is dat 80% van die 473 mensen te maken heeft met ongewenst gedrag op de werkvloer. We hebben niet specifiek een scheiding gemaakt tussen ongewenst gedrag en grensoverschrijdend gedrag. Daar zit echter wel een verschil tussen. Want ongewenst gedrag gaat feitelijk over alles waar we van mening over kunnen verschillen. Hè? Dus het grijze gebied, wat voor de een een grap is, kan voor de ander kwetsend zijn. En grensoverschrijdend gedrag gaat over alles wat het juridische kader raakt. Of het contract zoals een gedragscode raakt. Als we in een gedragscode bepaald gedrag met elkaar afspreken en je houdt je er niet aan, dan hebben we het over grensoverschrijdend gedrag. Van het aantal respondenten zegt 47%, ik kan nergens terecht als ik te maken heb met ongewenst gedrag. Ik weet niet of, daar zullen we het straks ook met Arthur over hebben. Mensen vinden het ook heel spannend om naar de
Arbo te gaan om te spreken over het ongewenste gedrag. Hè. Toch bang dat het bij de werkgever terechtkomt. Maar ook het ontbreken van interne of externe vertrouwenspersonen wordt gewoon gezien als een knelpunt. En wat ik een heel mooi voorbeeld vind ook voor vandaag, is dat ik een gesprek had vandaag met iemand die zei een reprimande te hebben gekregen omdat hij zonder overleg met directie gesproken had met de vertrouwenspersoon. Nou, de directie heeft helemaal niks te maken met of jij wel of niet met een vertrouwenspersoon spreekt. Het is de bedoeling dat het onafhankelijk is, dus dat het losstaat van elkaar. En als dit de manier is waarop we vertrouwenspersonen willen introduceren in de werkomgeving, dan kan ik nu aangeven dat gaat mislukken. Die vertrouwenspersoon moet een onafhankelijke plek hebben. 37% heeft de werkplek verlaten vanwege zorgen over de veiligheid in die werkomgeving. En 48%, bijna de helft, zegt zich wel eens te hebben ziek gemeld. En vooral wat we in het begin ook zeiden, is dat er heel veel behoefte is aan meer informatie, meer willen weten over kennis. Is er een gedragscode? Wat staat erin? Wat is het meldpunt? Wat betekent het hebben van een gesprek met een vertrouwenspersoon? Wat gebeurt daarmee? Dus gebrek aan kennis zorgt er eigenlijk voor dat niemand zich beweegt. Verder hebben Optima Report App gekeken naar de sectoren. En we halen er 4 uit, maar we hebben ook de bouwsector meegemeten. En het hele rapport is ook volgens mij gewoon te vinden op de website van de SER van Curaçao. Daar kan iedereen het downloaden. Maar je ziet dat toerisme, de sector toerisme heeft het zwaar gehad. En dat is denk ik ook wel te begrijpen door de enorme groei aan toeristen. Dus het heeft daar onder druk gestaan. En ook vooral het risicovolle gedrag van klanten die veel drinken, drugs gebruiken. En het personeel vanuit de horeca moet daarmee dealen. De zorg geeft aan dat met name de hoge werkdruk ook geleid heeft tot ongewenst gedrag. De personeelstekorten. Maar ook de terughoudendheid om erover te praten, omdat die specialist de enige specialist is op een bepaald specialisme. Dus als we die wordt beschermd, daar wordt de hand boven het hoofd gehouden, want die kunnen we niet kwijt. Anders missen we een specifiek specialisme. En overal zien we dat er, wat eigenlijk in alle 4 onderzoeken steeds naar voren komt, het gebrek aan die procedures, die zijn niet helder, weten mensen niet goed te vinden. Wat kan ik zelf doen? Waar ligt mijn verantwoordelijkheid als medewerker? Hè? Die wordt ook heel vaak vergeten om op dit thema ook de organisatie beter te ondersteunen. En studenten, daar hebben we ook naar gekeken en die ervaren met name psychologische stress en hebben een gebrek aan ondersteuning. Nou, het zijn niet heel veel slides hoor, dit is de ene na laatste. Wij geven ook altijd een advies. Dus Optima en Report App die geven aan dat het instellen van interne, maar vooral ook externe vertrouwenspersonen enorm belangrijk zijn. Arthur weet daar ook veel van af en geeft daar ook training in, ook om die interne vertrouwenspersonen mee te krijgen, zodat ze weten wat hun rol en functie precies inhoudt. Maar ook dus het ontwikkelen van die procedures binnen een organisatie zijn heel belangrijk. Wat is een melding? Wat betekent dat? Naar wie ga ik toe? Wat gebeurt er als ik een melding doe? Wat is een klacht? Hoe ziet dat formele traject eruit? En op welk moment moet er onderzoek gedaan worden? En wat gebeurt er als er een onderzoek plaatsvindt? Is dat intern? Wordt daar een externe onafhankelijke partij voor aangehaakt? Daar is zoveel onduidelijkheid over. Dat maakt ook dat die werkomgeving onveilig is en ook blijft als we daar niks mee doen. En verder hebben we wetgeving nodig om organisaties ook verantwoordelijk te houden voor het borgen van die sociaal en psychologische veiligheid binnen de organisatie. Organisaties moeten gewoon verantwoordelijk gehouden worden. Ja. En daarbij, als je alles hebt ingericht, zorg ervoor dat het geen ticking the box of een papieren tijger wordt. Want je moet continu die vinger aan de pols houden of die preventieve interventies die je voor jouw organisatie hebt bedacht, of die ook werken. Moeten die bijgestuurd worden? Wat gebeurt er in de samenleving?
Continu moet je monitoren wat er in je organisatie gebeurt, maar ook buiten je organisatie, om goed in de gaten te houden wat je mensen nodig hebben om zich veilig te voelen. En dus niet leunen op MTO's, want dat voorbeeld hebben we net heel mooi gegeven. Dus de conclusie is eigenlijk dat de situatie zoals die nu is, en dat kun je, als je dat hele rapport doorspit, is dat ook de enige conclusie. Het vraagt echt om directe actie. En het uitblijven van actie, dat zal een negatief effect hebben uiteindelijk op de economie van Curaçao. En dat is iets wat we niet willen. Want het gevolg zal zijn dat het personeelsverloop verder omhoog gaat, het ziekteverzuim verder omhoog gaat. Ja, en als je dat niet aanpakt, dan ondermijn je feitelijk de arbeidsmarkt van Curaçao. En niet alleen het bedrijfsleven, maar ook de overheid moet hierin haar verantwoording nemen om die sociale veiligheid op de werkvloer te borgen en niet te stutten. Want daar komen we niet veel verder mee. Ja. Dit was de laatste slide. Dankjewel, Karen. Indrukwekkend. Zoals ik zei, dit is niet je eerste onderzoek. En Arthur kent ook de praktische gedeelte, praktische situatie hier op Curaçao. En Arthur vertelde net dat hij ziet wat veranderingen ook op het werkvloer. Dus nu dat jullie de cijfers hebben van het laatste onderzoek, wat kunnen jullie ons vertellen over hoe zien we een stijging? Arthur zei, we zien een stijging. Maar zien we ook verschuivingen binnen dit onderwerp? Verschuivingen waar naartoe? Wat zijn de aandachtspunten? Nou, eentje was dat we zagen dat seksuele intimidatie, wat in 2022 nog 36% was, is nu in 2024 14%. Maar dat komt wel omdat we heel veel andere voorbeelden hebben gegeven. Dus we hebben niet alleen pest, agressie, geweld, seksuele intimidatie en discriminatie gevraagd. We hebben het ook over fraude gehad. We hebben het over integriteit gehad. We hebben het over seksueel misbruik gehad, drugsgebruik. Dus we hebben veel breder onderzocht, waardoor ook het logisch is dat deze verschuiving er is. Het is mooi hè, dat het van 36 naar 14% is gegaan, maar het is zeker niet weg. Dus het is niet zo dat de vlag uit kan, hè Arthur? Nee. Wat ik merkte, wat ik daarnet aangaf, Anna, is dat inderdaad, ik weet bijna zeker, dus seksuele intimidatie is er nog steeds. Maar een heel gekke fenomeen, die ik dus nu bijna dagelijks krijg, is dus bossing. Ja, dat is dus nu stijgende. Dus bossing is stijgende. En wat is bossing? Bossing is gewoon, I'm the boss hier en take it or leave it. En toen ik bepalen en toen, jij moet gewoon vielen. Jij moet gewoon blij zijn. Jij moet gewoon blij zijn dat, ik bedoel, wie ben jij? Dat je überhaupt werk hebt. Nou, precies, ja. En ik kan jou dus weggeven, anders lig ik eruit. Dus, ja, dus je maakt mij afhankelijk. Je maakt mij klein. Je maakt mij bang. Ja, dat is nu echt, echt in de stijgende lijn. En ja, het is ook een onderdeel van narcisme. En ik bedoel, narcisme is groeiende op ons eiland. Het was altijd zo, maar nu durft mensen dus vaker over te hebben. Ja, en dat vind ik echt heel erg belangrijk. En dat denk ik dat, Karin, dat we ook aandacht aan moeten gaan schenken. Want ik bedoel, het moment dat mensen dus zo geïntimideerd worden en zo bang gemaakt worden, omdat ik hier de baas ben, dan krijg je alles wat jij dus daarnet aangaf als resultaat van ons onderzoek. Ja. Dus, Karin had het over vier sectoren waarin onderzoek is gedaan. Toerisme was daar één van. Zie je bossing of seksuele intimidatie? Zie je bepaalde gedragingen meer in een bepaalde sector en minder in een andere? En wat zijn dan de dingen die bijvoorbeeld voor de sector toerisme heel herkenbaar zijn?
voor de bouwsector heel herkenbaar zijn? Nou, het rapport telt dit keer 40 pagina's en ik weet niet alles precies uit mijn hoofd. Wat ik wel weet is dat in de bouwsector dat bossy-gedrag zeg maar ook heel erg naar voren kwam. En seksueel grensoverschrijdend gedrag daar niet zo aanwezig is. In de toerismesector is dat veel aanwezig. Maar dat heeft ook denk ik te maken met de customers, de klanten die een drankje op hebben, zich vrijer gaan voelen. Het is vaak buiten werktijd en daardoor denken mensen dat opeens dat alles kan, dat grenzen vervagen. In de zorg is intimidatie kwam heel erg naar voren. Dus intimiderend gedrag, machtsmisbruik ook. Ja. En een aantal keren hebben we ook echt fraude en seksueel misbruik voorbij zien komen. En er zijn een aantal open vragen gesteld en die zijn door mensen beantwoord. En die hebben we in het onderzoek laten staan. Alleen soms hebben we even kruisjes neergezet, omdat we niet bedrijfsnamen erin willen hebben. En we willen ook niet dat die uitlatingen herleidbaar zijn. Dus het moet anoniem blijven. Maar het schetst wel heel duidelijk dat mensen het erg zat zijn. Ik merk dat BOS hier bijvoorbeeld nu vaak voorkomt binnen bedrijven die eigenlijk dus willen investeren hier op het eiland. Maar het zijn dus eigenlijk buitenlandse bedrijven. Ik weet niet of jullie mij begrijpen. Dus het zijn geen lokale bedrijven. We hebben nu dus heel veel buitenlanders die dus hun bedrijven hier beginnen. Dus bossing komt meer van omdat op een andere, het is een soort werkcultuur die een beetje zich hier gaat vestigen. Waarom? Omdat mensen hier vestigen, dat heb ik al zeker afgelopen 10 maanden ben ik mee bezig. Je vestigt jezelf hier, op een of andere manier conformeer je jezelf als bedrijf niet met onze wetgeving. Je wil je eigen wetgeving hier plaatsen. Dus dat betekent bijvoorbeeld als het een land is waar sociale veiligheid niet acceptabel of niet eens voorkomt in hun woordenlijst, dan willen ze ook niet dat wij dus praten hier binnen onze bedrijven over sociale veiligheid. Anders dan lig je eruit. Want ik bedoel, we accepteren, weet je, hire and fire gedrag. Okay. Dat hire and fire gedrag. En we hebben de laatste tijd heel veel investeerders hier op Curaçao. Het gaat goed, dus mensen durven te investeren. Maar ik merk jammer genoeg dat onze beleidsmakers, die dwingen niet af om ons beleid gewoon om onze wetgeving te respecteren. Maar elke keer moet je discussiëren over dit kan niet, dit kan wel. En dan zeggen ze van luister, dit is hoe wij gewend zijn om te werken. Ja? Ik bedoel, geef mij dan de ruimte om te investeren, maar laat mij ook whatever doen met de wetgeving. Laat mij ook whatever doen hier op het eiland. Anders dan pak ik mijn boeltje en dan ga ik weer weg. En dat wil de politiek ook niet. Mm-hmm. Maar dan gaat het ten koste van onze werknemers. Die dan gaan verzuimen, die dan gaan boycotten, et cetera, et cetera. Ik hoor vaak, Arthur, misschien kan jij daar iets meer over vertellen. Ik hoor vaak mensen zeggen, nee, mensen willen niet in de toeristische sector werken. Je krijgt bijna niemand om in de toerisme te werken. Zou een reden kunnen zijn dat dit gedrag zich in de toeristische sector voorkomt en dat daardoor heel veel mensen toch liever ergens anders werk gaan zoeken? Denk je dat dit een onderdeel is van het feit dat mensen dat het werk in de toeristische sector minder aantrekkelijk is voor mensen? Oké, ik durf aan te geven dat mensen zijn blij om binnen dus de toerismewereld te werken, maar mensen beginnen dus minder vrolijk te reageren op bepaalde toerismesectoren, omdat de bejegening
van bepaalde culturen gewoon niet passen binnen onze cultuur. Ja? En dat, ik wil geen landen noemen, want dan wordt het vervelend, maar er zijn bepaalde toeristensectoren hier, hotels hier, ja, die eigenlijk gemanaged worden door buitenlanders, die eigenlijk het humane niet in rekening houden. En ik bedoel, we krijgen heel veel klachten. Heel veel klachten. Ik bedoel bijvoorbeeld, we hebben dus de wetgeving werktijden. Duidelijk. Misschien hebben we niet veel wetgevingen, maar werktijden, ja, is zo goed uitgestippeld. Je weet precies, als je zo lang werkt, dat is zoveel dagen, moet je zoveel geld krijgen. Mensen lappen dat gewoon aan hun laars. Ja, ze krijgen geen overuren, wel heel veel overtime, maar niet overtime betaald. Ik bedoel, toevallig moet je blijven omdat niemand aanwezig is en het wordt niet betaald. Je krijgt geen extra eten, noem maar op. En ik bedoel, wie brengt me daarna naar huis? Ja, en als je durft nee te zeggen. En het 0-uren contract komt heel vaak voor in juist dat sector. Ja, dus daarom heb ik het heel voorzichtig aangekaart. Ja, dat dus die beleid, wat ik bedoel, als politiek het niet verandert, dan blijft het gewoon een stijgende probleem hier op dit eiland. Ik bedoel, aan de ene kant zijn we hartstikke gelukkig, want we hebben heel veel hotels. En heel veel mensen krijgen werk, dus het gaat goed. Maar aan de andere kant behoudt de mensen, en dat is het probleem, want mensen blijven niet omdat mensen het niet pikken. Ja? En daar, Karen, dan krijg je ook dus dat heel veel mensen dan, als werknemers dan bepaalde dingen aankaarten, dan kom je gezellig dan een wijntje drinken, dan kom je maar gewoon, weet je, en dan proberen ze dan via een negatieve weg mensen tevreden te houden. En mensen komen bij ons, mensen praten over al deze incidenten, maar mensen door. Behoud van hun werk. Ik bedoel, het is ook niet om zo een andere baan te krijgen. Dan blijf je onder de plank. En dat is heel vervelend. Heel vervelend, want dan krijg je geen gelukkige, geen gezonde, geen gemotiveerde werknemers die dan de extra mijl gaan om te werken. Zie. En mensen hebben het over productie. We willen productie zien. Maar je houdt geen rekening met een tevreden werknemer. Produceert veel meer dan een werknemer die doodongelukkig is op de werkvloer. Ja, ik wil graag reageren op Lutie van den Berg. Ik bedoel, kijk, als ik bijvoorbeeld zeg van mijn ervaring op dit moment bij buitenlandse investeren, wil niet zeggen dat alle buitenlandse investeerders slecht zijn. En wil ook niet zeggen dat de lokale werkgevers, want ik bedoel, als je kijkt, Lutie, naar onze derde onderzoek, dan was het eigenlijk heel veel lokale werkgevers die dus ook niet veilig dus omgaan met hun werknemers. Dus ik wil niet dat mensen het zwart-wit nemen, want het is niet zwart-wit. Het is toevallig wat ik bijvoorbeeld afgelopen 10 maanden merk, want ik codeer alles wat binnenkomt bij ons. Dus dan zie ik gewoon de stijgende lijn en toch echt binnen bepaalde bedrijven, binnen bepaalde zorgsectoren. Ja, wat jij daarnet aangaf, Karin. Binnen, toeristensectoren, binnen zorg. Zorg gaat ook slecht omdat personeelstekort, werkdruk is hoog. Ja, nou, inderdaad, het klopt. Ja, binnen zorg. En zorg is dus lokaal. Ja, maar toerisme, hotels, grote hotels, leuke hotels, goed ingerichte hotels. Ja, maar human capital, daar schort heel veel. En jij bent degene die daar binnenkomt. Jij bent degene die het slechte nieuws overbrengt. Maar ik kijk ook achter de schermen. Ik kijk niet alleen naar de mooie façade. Naar het mooie gedeelte. Ik kijk achter de schermen. En dan zie je ook bijvoorbeeld Anne en Karen. Echt, als je binnenkomt, dan denk je van, jezus, wat mooi. Echt prachtig.
Maar als je bijvoorbeeld ziet van hoe die mensen moeten werken, hoe ze moeten zitten, hoe ze moeten tillen, hoe ze moeten sjouwen, hoe ze moeten dragen, dan denk je van mens, onteer. Maar wat jij eet, is gewoon heerlijk. Het wordt zo mooi gepresenteerd. Maar je ziet niet dat ik dus echt 10 uur op mijn benen sta om het te bevorderen. Ja, dat is voor mij heel herkenbaar. En daarom juist een aantal jaren geleden heb ik een wetgeving samen met Karen ook geïntroduceerd. Ik weet, Arthur, dat jij ook bezig bent al een paar jaar om onze ABO-wetgeving te moderniseren. Het burgerlijk wetboek dient uitgebreid te worden op dit gebied. Dus er is een judiciële, een wettelijke kader die noodzakelijk gemoderniseerd dient te worden. Maar zelfs de wetgeving die er nu is, wordt ook niet zo nauw genomen. Maar er is ook weinig toezicht en controle op die wetgeving. Dus dat sport er ook een beetje aan. Jukersau is niet vlogen, wat Ruth Mercedes aangeeft. Jukersau is absoluut niet vlogen. Jukersau wordt vlogen gemaakt door ongezonde werkplekken. Helemaal mee eens. Iedereen staat op. Wat is vlogen? Vlogen is gewoon lui. Lui. Ja? Jukersau, iemand schrijft Jukersau is lui. Nee, luister. Jukersau staat gemotiveerd op om te gaan werken. Ze willen van alles bereiken, samen met jou. Maar als er bijvoorbeeld inconsistentie is, ja, als ik zie van er is geen groeiende lijn, mijn carrière die zit gewoon, et cetera, wat er allemaal gebeurt op de werkvloer. Jongens, ik zit elke dag op de werkvloer, ja. Ik zie het, ik hoor het, ja. Dat mensen bijvoorbeeld jaren geen gulden vooruit is gegaan. Hoe wil je dan dat zo iemand gemotiveerd, productief blijft? Als je niet investeert. Werkgevers moeten leren om te blijven investeren. En investeren is geen geld. Investeren is ook bijvoorbeeld opleidingen, training, coachen. En de mogelijkheid geven om te groeien binnen bedrijven. Ja, dan pas kun je praten en mag je praten over flow. Ja? Als je alle kaders hebt ingevuld, als je alle hokjes hebt aangetekend, dan kan je zeggen iemand is vlogo. Maar als het werkvloer de hokjes of de werkgever de hokjes niet invult, dan is het moeilijk om de schuld op de werknemer te gooien. Nee, maar, de schuld ligt niet op één plek, hè? Want als je het over dit onderwerp hebt, dan moet je altijd holistisch denken. Dus het is allesomvattend. Je hebt een stukje wetgeving nodig, je hebt inzet van de werkgever nodig, maar je hebt ook inzet van de werknemers nodig, want er bestaat ook zoiets als goed werknemerschap. Maar die verantwoordelijkheid en die betrokkenheid, die moet bij die werkgever vandaan komen. Jij moet je als medewerker gewaardeerd voelen, gehoord voelen, gezien voelen, om je met die werkgever in te zetten voor dat gezonde werkklimaat. En als het niet gaat, of als je richtlijn nodig hebt, of als je niet weet hoe je dat moet doen als werkgever, moet je ook op de overheid kunnen leunen, die daar advies over geeft. Die laat zien waar de werkomgeving, waar de arbeidsmarkt staat, waar behoefte aan is, waar werkgevers meer aandacht aan zou kunnen besteden. En daarom doen wij dit onderzoek. Niet om te laten zien hoe slecht het is, maar vooral om te laten zien waar we stappen naar voren kunnen maken. Want dat is wat Arthur wil, dat is wat ik wil, dat we een stap naar voren kunnen zetten. En daar heb je die informatie voor nodig. En die bewustwording, die moeten die werkgevers en de overheid en alle mensen die erbij betrokken zijn, moeten die verantwoording ook kunnen nemen. Ja, kijk, je hebt inderdaad goed werknemerschap, maar je hebt ook goed werkgeverschap, ja? Zeker. De goed werkgeverschap is gewoon gebonden aan de zorgplicht. En de zorgplicht is een pakket. En daar moeten onze werkgevers dus meer aandacht aan geven. Het is een pakket en het is niet één onderdeel alleen. Het is niet, ik bedoel, je neemt me dus gewoon als werknemer en je betaalt me eind van de maand. Nee, dat is het niet alleen. Het heeft heel veel andere facetten. Maar heel vaak blijft het dus steken aan, ik bedoel, je hebt werk en je hebt salaris.
En inderdaad, ik bedoel, dat zien we ook. Heel veel werknemers proberen ook dus de boel te belazeren. Dat klopt, ja. Maar als werkgever, als je precies weet van hoe het moet en je kent je wetgeving en je kent de procedures, dan geef je de ruimte niet aan de werknemer om je dus te belazeren. Ja, dat is het punt. Dus wij moeten doorgaan. We moeten doorgaan, werkgevers en werknemers gewoon bewust maken van wat zijn je rechten en plichten? En de werknemer, wat zijn je rechten en plichten? En we moeten elkaars rechten en plichten respecteren. Ja. En we moeten elkaar zien te vinden daarin. Omdat we het samen moeten doen. Het is niet de werkgever bepaald, het is niet werknemer bepaald. Of de werkgever moet alles accepteren, want anders wordt er gezegd, we zijn slechte werkgevers, maar de werknemer kan ook niet alles accepteren. Het is iets dat van beide kanten moet komen en dat we elkaar, dat alles zich aanvult. Het is holistisch, zoals Karin het zei. We hebben nog 9 minuten van het programma. Maar Ruud Marcelli heeft even aangegeven waarom hij heeft gezegd dat Jukers zo lui is, maar ze zegt hier van luister, dat wordt gebruikt als reden, vandaar dat ze dus mensen ontslaan. Anton, je hebt gelijk, Ruud, het is niet zo. Maar dat is inderdaad een valide reden hier op Curaçao, want iedereen heeft het over luie Curaçao. Wij zijn gewoon lui. Buitenlanders, die zijn niet lui, maar wij Curaçao zijn lui. Dat hoor je elke dag, dat hoor je elke dag, dat hoor je elke dag. En dat is ook een negatieve stigma op onze werknemers, jammer genoeg. Absoluut, absoluut. We hebben een extra vraag. En we hebben ook nog 8 minuten nu. Dus graag hoor ik van jullie, zoals Arthur ook zegt, en Karin heeft het ook gezegd, hoe verder? Wat zijn de volgende stappen? Er zijn aanbevelingen gedaan in het onderzoek, in het rapport van het onderzoek. Maar hoe ziet Arthur hoe we verder moeten gaan? En hoe ziet Karin het voor in de toekomst? Wat kunnen we doen? Wat gaan we doen? Kijk, Karin heeft heel veel punten, heel veel belangrijke punten aangegeven die uit ons onderzoek is naar voren gekomen. Kijk, we vechten keihard om dus vertrouwenspersonen op te leiden hier op Curaçao, zowel interne als externe. Maar Karin, weet je wat het bottleneck is als je het gaat evalueren, dat heel veel van die mensen die dus die opleiding vertrouwenspersoon volgen, die blijven met een supervisorfunctie of ze blijven met een andere functies. En dan krijgen ze dus geen tijd om dus het vertrouwenspersoon gedeelte uit te voeren. Het feit dat als je intern de supervisor blijft of zo, ja, en ik moet dan aankloppen bij jou als vertrouwenspersoon, dan is het een vrij hoge hobbel om eigenlijk binnen te komen. Dus dat is één punt waar we er zeker aan moeten gaan werken, dat mensen moeten gewoon een paar vrije tijd krijgen om dat stukje vertrouwenspersoon uit te voeren. Opleidingen, denk ik, dat moet gewoon intenser worden, maar ja, werkgevers geloven niet in dat, dus dat is ook weer trekken. Ja, één ding merk ik ook, ik heb heel veel contact met degene die wij hebben opgeleid, Karin. Interne vertrouwenspersoon is heel moeilijk hier op Curaçao. Niet alleen op Curaçao. Waarom, Arthur? En wat is een interne vertrouwenspersoon? Oké, interne vertrouwenspersoon betekent dat je dan vertrouwenspersoon bent, maar je werkt, dus je bent ingebouwd in het bedrijf. Het is een rol. Dat por acercar y contebo situación laboral. Tabo collega is dat, tabo collega. Je doet het ernaast. Je doet het ernaast. Dan heb ik ook een werknemer met die bedrijf. Dus een guillotine, dat was ook ergante tambe. En de externe, dan heb ik onafhankelijk bijvoorbeeld, onafhankelijk. Ori, noem een guillotine nooit, maar ons cabees, maar ja, niemand kan ons stoppen om het zo aan te geven. Pero, we vinden het wel belangrijk dat bedrijven interne vertrouwenspersonen hebben. En als het niet gaat, lukt het niet, of vind je het moeilijk, dan stuur het dan door naar de externe. Ja, en daar zit nog kink in de kabel. Ja, een vertrouwenspersoon, intern of extern, is heel belangrijk.
Je moet ze eigenlijk allebei hebben. Net als holistisch denken moet je ook op de vertrouwenspersoon holistisch kijken. En die vertrouwenspersoon intern is heel lastig, zoals Arthur zegt. En dat is ook logisch. Het belangrijkste is dat je als werknemer een keuze hebt. Dus ik vind die interne vertrouwenspersoon lastig, want die is ook nog supervisor, zoals Arthur zegt. Of die gaat altijd sporten na werk met degene met wie ik een probleem heb. Dus misschien niet zo handig om daar dat gesprek mee te hebben. Oh, maar dan kan ik ook extern naar een vertrouwenspersoon. Het gaat erom dat ik iets te kiezen heb. Maar niet iedereen heeft de arbodienst. Nee, ja, dat is wel... Ja. Maar dan heb je weer een probleem, ja. Maar kan een bedrijf een externe arbodienst inhuren? Kan een bedrijf een extra stap, een extra, laten we zeggen, de moeite nemen om een externe arbodienst in de handen te nemen, om in dienst te nemen? De werkgever schakelt ons in vanwege hoogverzuim. En tijdens verzuimgesprek, dan kom je dan achter dat het eigenlijk komt door sociale veiligheid. Je wordt bijna nooit ingehuurd om sociale veiligheid aan te pakken. Je wordt altijd ingehuurd op het gedrag dat niet acceptabel is binnen mijn werkplek. Het is altijd reactief, Anna-Maria. Dus het is altijd reactief. Ja. Dus we moeten preventief. Ik hoor, we moeten preventief gaan werken. Vertrouwenspersoon. Het rapport is te vinden op het website van de SER. Ja. Ik zie dat we een vervolgprogramma moeten gaan inplannen, jongens. Dit thema is te groot om in een uur te bespreken. We hebben een paar vragen gekregen en ik vind het wel jammer als we die vragen in ieder geval niet eens de aandacht niet aan besteden of een kort antwoord op geven. Dus we hebben 3 vragen. Dus we hebben hier Believe, Relax en Art and Dotting. Die geeft aan veel jonge mensen die burn-out signalen geven en geen plezier in hun werk hebben. Dus dat ziet ze. Ik weet niet of jullie dat ook zien. We hebben... Maar dat is wereldwijd een ding, hè? Wereldwijd staan jonge mensen onder enorme druk. Maar dat heeft ook te maken met de zorgen die ze hebben over klimaat en hoe de wereld eruit ziet. Dus en COVID heeft een enorme impact gehad op de jeugd. En dat zie je allemaal nu terugkomen in hoe ze zich voelen. Ja. En kijk, hier op Curaçao is het een stijgende lijn. Ik moet de burn-out is gewoon hartstikke hoog. Kijk, we hebben een groot probleem. Je hebt heel veel mensen met burn-out vanwege werkdruk. Ja, vooral specialisten. Ja, we hebben niet veel specialisten, dus dan krijgt die ene specialist dus alles te doen. Social workers. Ja, social workers, ja, die worden gewoon overbelast. Maar één ding moeten we niet vergeten, en dat moet ik ook zeggen, van er is een vrij hoge mismatch op dit eiland. In die zin, je zit op een stoel die eigenlijk niet van jou is. En automatisch, dan word je dan geconfronteerd met dingen die... Ik zie dat het internetverbinding van Arthur wegvalt. Ja. Zo jammer, want hij was net bezig met het beantwoorden van een heel belangrijke vraag. Maar zou je Loes kunnen beantwoorden, Karin? Ja, want dat ben ik met haar eens. Vertrouwenspersoon en ook de manager zijn, dat maakt het heel erg ingewikkeld. Tenzij je de manager en vertrouwenspersoon bent, maar dan dat mensen uit andere teams jou weer kunnen vinden. En soms, laten we niet vergeten, soms is de manager gewoon een heel toegankelijk persoon. Vinden mensen het al, gaan van nature al naar die persoon toe. Je moet heel goed kijken of iemand daar ook echt geschikt voor is. Maar de keuze moet altijd bij de werknemer liggen. En je kan mensen niet verplichten om naar de vertrouwenspersoon te gaan. Het is iets wat je aanbiedt. En het is aan de werknemer om te kijken of daar vertrouwen is. En daarom moet je, wat we in het begin zeiden met dat rapport, je moet dingen evalueren. Je moet dus ook na 6 maanden of na 12 maanden met elkaar kijken of de juiste mensen de vertrouwenspersonen zijn. Want je doet geen melding bij een vertrouwenspersoon. Je hebt een gesprek met de vertrouwenspersoon. En het aantal gesprekken bepaalt het succes van de vertrouwenspersoon. Dus het is ook heel makkelijk te meten.
En ik denk ook dat de wetgeving waar je het ook nog heel even over had, waar je nog steeds mee aan het werk bent, ik denk dat dat ook, als we het hebben over vertrouwen geven, mensen vertrouwen gaat geven. Ja, en als het over de wetgeving gaat, de vraag van de Raad van Advies was, beschrijf het fenomeen beter in duidelijke verwoording. En we zien al, zoals je tijdens je onderzoek hebt moeten doen, is de concepten verder kleiner maken, duidelijker maken. Veel meer vragen stellen om één bepaald antwoord te krijgen. Dus volgens mij moet dat ook voor de wetgeving gelden, dat we het breder gaan maken. En binnenkort wordt het weer ingediend. Want ik denk wel dat het noodzakelijk is dat we de wettelijke kaders versterken. Met wetten alleen gaat het niet veranderen, zoals we al eerder zeiden. Het is toch iets van dat we holistisch moeten aanpakken en dat elk onderdeel zijn eigen verantwoordelijkheid moet leren dragen. Ik vind het zo jammer dat Arthur weg is gevallen. Ik denk dat het ligt aan misschien de internetverbinding of iets dergelijks. Maar we zijn over het uur. We hebben met Intervisteco een uur afgesproken. Karin, ik wil je zo ontzettend bedanken voor dit programma. Voor mij is het een heel belangrijk thema. Ik denk voor veel mensen is het ook zeer leerzaam. En het is ook een aanvulling op hun kennis, op wat er precies aan de hand is. Dus dank je wel, hartelijk bedankt. Heb je een laatste woord voordat we afsluiten? Met wel de afspraak dat we dit programma niet als eerste doen en laatste, maar dat we wel verder gaan met dit soort programma's, als mensen dat graag willen natuurlijk. Nou, ik wil iedereen aanmoedigen om dat rapport op te halen op de website van de SER. En laten we elke dag opstaan en met elkaar afspreken het ietsje beter te willen doen dan gisteren. Want we zijn uiteindelijk allemaal verantwoordelijk. Netjes. Er komt net een vraag binnen. Ik laat het alleen maar zien. We kunnen het jammer genoeg niet beantwoorden. We zijn echt over ons tijd voorbij. Dus hartelijk dank. Masha dank je. Natuurlijk ook volg je programma aqui. Met wij die entrevista ku panos gaan je opportunidade para hasi. Vamos een vervolg bij het thema. Agradecimento viaja mais nós aqui da aqui nanang tem outro viaja. Agradecimento enorme na Arthur Nivelac também, que está fazendo tremendo trabalho com Optima e com um serviço na nós, tanto werkgevers como werknemers in het país aqui. Dank je mensen, feliz viernes, bom weekend e nós está top atrove. Dankjewel Karin. Confia is waar ze terecht kunnen. Oké, perfect. Bestand van Confia. Dag.